Het is niet Danny Zille. Het is Jos Cox of Thijs Verstappen. En we gaan voor Thijs Verstappen! Ik ga de woord en ik geef de microfoon aan Thijs. Thijs, het woord is aan dich. Ja, fijn Frank. Ik heb me totaal gaan in voorbereid, want ik dacht dat dit toch humor moet zijn, want ik vergeet toch alles. Ja, dat is weer niet. Goed. Ja, we moesten zeggen. Normaal slang je een andere kant en denk ik van nou, de prinsen zijn ook niks, want ik heb precies hetzelfde. Goed gedaan. Ik heb zo gedacht wat ik moet zeggen vanavond. Ik weet het echt niet. Ik denk dat ik gewoon één goed feest proberen vanavond hier. En ik heb het best gewoon onder mijn motto. Schuim voor de kant, scepter in de hand, één goed feest in ons drakenland.